Het belangrijkste argument is denk ik om meisjes en jongens dezelfde kans te geven. En jongens en meisjes elkaar weten te waarderen om dat wat ze goed vinden. En zelf ervaren waar je elkaar kunt aanvullen. Nou, wij moeten in de voetbalwereld denk ik gewoon een keer het voortouw nemen. Want als het in die conservatieve voetbalwereld lukt om gender equality te helpen bewerkstelligen, dan kan het overal. Ik denk dat je founder moet worden omdat het je aan het hart moet gaan dat we nog steeds in een maatschappij leven waar jongens en meisjes niet dezelfde kansen krijgen.